Joeksig, de podcast waar we gaan praten met mensen achter Jokes. De vereniging heeft zo'n 250 werkende leden die allemaal op hun eigen wijze een wezenlijke bijdrage leveren aan de Venlose vastelovend. En met die lui gaan we in gesprek. Vandaag met Loek Thijssen, 37 jaar, een lid van de technische commissie van Jokes en door mij al 11 jaar betrokken. Dat klopt, Bram. Dag Loek, alles goed? Alles goed, dank je. 11 jaar, is het dan die de moeten schijnen of ga je nog door? Nou, we lopen net weer, dus we gaan nou gewoon het echte werk doen. Vertel eens wat, Loek, Toes, wat is zijn dagelijks leven? Ja, mijn naam is Loek, ik ben 37 jaar. Ik woon samen met Monique in Venlo samen en we hebben samen 2 zoons. Len van 7 en Joes van 4 jaar. In het dagelijks leven hou ik me bezig met het verhuren van fotobooths. Van die fotokasten op feestjes, op broerloft en partieën, waar mensen voor kunnen gaan staan, foto's kunnen maken, foto's weer meteen afgedrukt. En Waar kent ze van leven? ja, we hebben er meer dan 20, dus elk weekend zien die allemaal verhuurd, dus dat gaat goed. En ik ben in dienst bij eboekhouder.nl, daar ben ik teamleider marketing en ja, dus verantwoordelijk voor alle marketingactiviteiten van het boekhoudpakket wat we verkopen en de ondernemer. En toen kwamen ze ineens 11 jaar geleden bij Jokezoet. En wie is dat gewoon? Ik heb een paar kamereuren, Jeffrey en Frank, en die zaten bij de Jokers Prinsengarde. En die hebben me geenthousiasmeerd en verteld van, Loek, de Prinsengarde, dat is echt iets voor dich. En zodoende ben ik in gesprek gekomen met de toenmalige gardecommandant Funs Slaats. Ja. En heb ik door een goed gesprek mee gehad. En werd ik per acclimatie toegelaten tot de Prinsengarde. En dat waren superleuke tijd gehad. 7 jaar lang bij de Prinsengarde geweest. Ja. Heel veel dingen meegemaakt. We volgen de hoerigheid natuurlijk op de voet. Wat duidt een Prinsengarde precies? Ja, we begeleiden het dreespan vanaf het hofbal tot het aftreden op als woensdag. En we zorgen dat ze er altijd chic op staan. We houden de deur voor de hoerigheid open. We zorgen gewoon dat het theater van Klatergold en Parelwind, dat het gewoon er vanaf gaat spatten. Je beschermt ook het dreespan als ik het goed heb. Absoluut, ja. En nu heb ik me wel eens laten vertellen dat bij een beroemde gardeovend, die volgens mij eerder een beetje de feestovend van de garde is, dat ze er ook een atje moest drinken in één keer. Dat klopt inderdaad. Is dat geluk? Ja, dat is misschien geluk. Maar dat waren, vroeger waren het een halve liter. En ik zag wat beelden op internet voorbij komen dat het tegenwoordig een liter is. Okay. Dus ik kan me voorstellen dat het een niveau hoger is dan... Dus de latbuurt is iets hoger gelijk binnen de garde. Ja. En hoeveel jaar heeft ze bij de Prinsengarde gezeten? 7 jaar. Ja. En toen de overstap gemaakt naar de TC. Dat klopt, ja. Destijds kreeg ik een telefoontje van Baas Jan. Dat is de voorzitter van de technische commissie van Jokers. En toen Ruud Brunke nog, denk ik. Dat was toen Rudy Viertal. Zijn eerste jaar zal dat zijn geweest, denk ik. Ja. En die vroeg of ik het leuk zou vinden om de optochtadministratie van een grote optocht beter te gaan houden. En daar heb ik even over moeten denken, maar volmondig ja opgezakt. Ja. En dat is echt superleuk om te doen, want we hebben in het januari hebben we de prootovenden. Dan komen alle optochtdeelnemers, van hoekskapellen tot wagenbouwers en groepen, die komen zich aanmelden voor de grote optocht. Die laten hun motto zien, wat ze gaan uitbeelden. Die laten zelfs een moodboard zien. Met welke stoffen ze gaan gebruiken. Hoe de pakken eruit komen te zien. De tekeningen van de wagens. Dat beoordelen of zo? Of... Nou, wie denken hier aan mij. Ja. En zo'n wagen moet natuurlijk ook gebouwd weer volgens voorschriften. En dat denken we dus aan mij. Ja. Hier even voor de luisteraar. Wie ziet de technische commissie eruit? Baas Jan. Grootslid, de voorzitter van de club. Hoeveel man zit in die club nu? 23 leden. Grote commissie door mij. Grote commissie inderdaad. We hebben ook veel handjes nu, omdat we ook decoren bouwen. Ja, wat doet je decoren? Decoren, we hebben de prinsen maken we. We zijn verantwoordelijk voor de grote optocht. Alleen de optocht of heb je ook de boeren en de kinderen, daar zal je natuurlijk ook aanheuken. Zeker. Maar de grote optocht is onze verantwoordelijkheid. Ja. Dus we begeleiden ook alle optochtdeelnemers, zodat er geen calamiteiten kunnen ontstaan. Zoals ik al zei, decoren bouwen voor het hofbal, voor het boerenmoosbal, de pronkzitting bouwen we op, de SOB. Ja. Al die
decor, die bühne, dat bouwt je zelf? Ja, dat komt uit eigen hand. Dat Oké. klopt. Ja. Waar bouwt je die dan? Daar bouwen we een Jokershal op de burgemeester Konradsstraat hier in Venlo. En we zien de technische commissie, we zien handig. We hebben heel veel timmerlu en creatieve mensen. Hebben we Bist je handig? Ik ben heel handig met computers, dus ik houd me bezig met de opdrachtadministratie. Ja. Maar ik ken wel verven, lassen, zagen, dat ken ik wel. En heb je vorig jaar een nieuwe Prinsenwagen gebouwd? Dat klopt inderdaad, ja. Wie oud was hij vorig, hè? 11 jaar. Oké. Is dat ongeveer de strekking dat die meegaat? Ja, om de zoveel tijd weer die natuurlijk veel niet. Op een gegeven moment willen we gewoon een nieuwe Prinsenwagen waar goede kleur op zit, die gewoon weer een aantal jaar mee kan. En daar zien we heel groot op. Wat staat er in die hal? Is er de Prinsenwagen, maar ik neem ook de wagen voor de rood? Daar staat de roodwagen inderdaad. Er wordt nou een wagen gebouwd voor Jokers toekomst. Ja. Ja. En er staat alle decor, hè? Dus van de zittingbuur, er staat het hofbaldecor staat er. Maar er wordt ook de visumtenten weer opgeslagen, dus eigenlijk de merchandise van Jokers, om zo te zeggen. En dat past allemaal in dat Jokerspand. En jij ziet ook verantwoordelijk om dat naar de stad te brengen en op te bouwen? Nou, wie zet het allemaal klaar? Ja. En de rie- en tractiecommissie, die zorgen dat het dan opgehaald wordt en getransporteerd wordt naar bijvoorbeeld een hoenderstal, wat dan de Maaspoort is. Ja. En door wordt het dan afgeleverd en wij bouwen dat dan doorbij op. Dus geen moet, als de rood binnenkomt en de lui met een glisje beer gaan zitten, dan ziet je al de ganse middag bezig is om het op te bouwen. Dat klopt, ja. En wanneer breng je dat dan af? Toch niet 's nachts? Dat doen we de volgende dag. Oké. Ja. En dan gaat het dan allemaal weer terug... Dan worden we klaargezet voor het transport. En de rie- en tractie brengt het dan weer terug naar Jokershal. En het halbeheercomité zorgt ervoor dat het dan weer op de juiste plek in de hal terugkomt. Ja. En die taak binnen de TC is dus vooral het administreren en alles wat erbij komt kijken van de grote optocht. Ja, dat klopt. Dat is het administreren van deelnemers van de optocht. Daardoor wordt er ook een bedrag berekend wat de optochtdeelnemers dan vergoed krijgen voor het maken van de pakken. Die krijgen ook een soort prijzengeld, moest je dat zo nemen? Nee, dat is geen prijzengeld. Elke deelnemer krijgt een tegemoetkoming in kosten. Omdat er gewoon kosten gemaakt werden voor de pakken of voor het bouwen van een wagen. En daar kom je ook eens in tegemoet. En dan hebben we natuurlijk onze oebetaal zondag naar de vastelovend. En door betalen we dus eigenlijk de optochtgelden weer uit aan de deelnemers. Ja. Wie gaat het met de Venlose grote optocht? Dat je de Lubij nog? Ja, zeker. We hebben, afgelopen jaar hadden we een mooie grote optocht met meer dan 60 deelnemers. Ja. En we streven dit jaar ook weer rond die koers eigenlijk liefst iets meer. We hebben ook jaren gehad dat we echt 80 deelnemers hadden. Ja. En sinds de corona hebben we wel een kleine daling gezien. Ja, maar we zien nu weer een lichte stijging. Oké. Zal het echt door de corona komen dat de lui afgehukt zien? Dat zou zomaar kunnen. Ja, de kun je niet echt de vinger op leggen. Maar het vergt veel werk om een groep bij elkaar te krijgen, bij elkaar te houden en dan ook knutselovenden in te gaan plannen met z'n allen. Ja. Dus, en God geeft bijvoorbeeld ook bij de wagenbouwers langs om te kijken of die wagens aan de veiligheidseisen voldoen? Absoluut. We hebben in januari ook inspectierondes. Ja. Dan gaan we eigenlijk inderdaad langs alle wagenbouwers gaan we langs en dan controleren we of alles volgens de voorschriften is gebouwd. Liep me ook best wel een lastige balans is want ja, dan wil ze het enthousiasme en de creativiteit niet weghalen. Maar ja, het moet wel veilig zien. Veiligheid staat voorop bij de optocht. En dat is helder. Ik bedoel, de regels zijn helder. Of heb je dat gedeuns met optochtgroepen? Nee, we hebben een reglement. Ja. Dat sturen we ook altijd mee naar de optochtdeelnemers. En daar houden ze zich altijd aan. Ja, daar hebben we nog nooit calamiteiten mee gehad. Oh, kijk. Telt je alles mee wat in de optocht loopt? Dus ik bedoel groepen, joekspellen, maar ook vaatsen bijvoorbeeld. Vaatsen tellen we niet mee in de optocht. Oké. Ja, dus, dat lijkt me een uitdaging. Dat is inderdaad een uitdaging, want dan werd ze niet van tevoren weer deelnemen in de optocht als vaatsen. Dus het kan zien dat iemand gisteren heeft besloten om vandaag bij te doen in de optocht. Dus ja, als u dat rekent, dat tellen we niet mee. Nee. Loopt dat ook juist op het mooie en de creativiteit? Dat zien de krenten uit de pap. Ja, dat weet ik. Ja. Loopt zich ook met een optocht mee? Neemt een optocht om het te coördineren? Ja, nog niet wel. Met een vaat even de 15e keer zien geweldige kunstje uit, maar wel dat optocht ophelpen. Ja, de optocht zijn dan bekend in de gaten. Ja, die gaan we toch wijzen dat de optocht ook door moet gaan lopen. Of we laten andere groepen hem inholen. Dat kan ook natuurlijk. Maar we willen natuurlijk geen lange gaten hebben in de optocht. De optocht moet gewoon vlot doorlopen, zodat mensen niet eeuwig langs de kant stonden te wachten op de Prinsenwagen. Dat gaat de laatste jaren wel goed. Dat gaat heel goed, ja.
Over de laatste jaren gesproken. Ja, dat is lid van de Garde geweest. Dat is nog steeds lid van de TC. Maar in 2024 heeft ze natuurlijk wel een heel bijzonder jaar gehad. Want dan heeft ze, mocht ze ceremoniemeester spelen. Dat klopt inderdaad. Waar kwam dat vanaf? Ja, dat vroeg ik me ook af. Het waren kerstmis 2023. En net op de keerzorvend werd ik gebeld door mijn achterbuurman. Ja. Dat is Jacques Chatelier. Lid van Jokes. Lid van Jokes Joekscommissie inderdaad. En die had wat vragen over mijn bouwplannen. Toen was het verbouwen toen. Ik was toen aan het verbouwen, een huis aan bouwen. En die bouwplannen had hij al ooit gezien, want ik had zijn handtekening nodig, zodat hij ook toestemming gaf dat ik in zijn eigen achtertuin eigenlijk een huis zou bouwen. Oké. Dus ik ben bij alle buren langs geweest en dus ook bij Jacques. En die had toch nog wat vragen, kritische vragen. En toen kreeg ik het best wel benauwd, want ik had net de bouwvergunning binnen van mijn woning. En de ganse kerstmis heb ik erover zitten nadenken welke vragen die dan zou hebben. Want er ging er ook echt van uit dat hij een technische bouwvraag had. Ja, dat klopt. En we hadden dus derde kerstdag, dus op 27 december hadden we het dus afgesproken. En dus ik rondel hier met mijn bouwplannen, een heel groot pak papier. En ik bel aan, Jacques duidt de deur open en die lukt me binnen. En zet me netjes goeiedag en ik ga zitten. En ik zeg, ik leg de plannen allemaal neer. En op een gegeven moment kijk ik over mijn schouder. En ik zie een Vos Joeksjes ten 11e staan. En het hart zoekt me in de nek. Ik denk, wat gaat hier gebeuren? Wat was het allereerste was de dags? Ik dacht, die vergunning gaat daar naar me door. Dat vergunning. Oh, ik denk dat ik heb ik vroeger veel Prins. Nee. Maar zo heel laat. Nee, maar toen ik Vos Joeksjes zag, dacht ik, oh, wat gaat hier gebeuren? Ja. En ja, goed. Nog een leuk gesprek. Werd duidelijk dat ze een vervangend ceremoniemeester zochten. Kijk, want hoe gaat hij, joh, die mocht zelf, die was de ceremoniemeester. Ja. Wie vond ze dat? Ja, dat vond ik echt een eer om te doen. En dat was, ik moest het even op me in laten werken. En, maar ja, de besef van tevoren niet wat er eigenlijk gevraagd werd. Ja. En op een gegeven moment gaat dat kwartje dan vallen. En het is fantastisch. Het is echt fenomenaal. En dan is het ganse jaar voorop nu gegaan, terwijl ik een foto pak, een foto beschrijven, Loek, wat we hier zien. Ja, we hebben een foto, die is gemaakt door Dané Dings op het Hofbal. En het Hofbal is het bal waar eigenlijk de Jokersprins gepresenteerd wordt aan het Groot Venlo. En op dit moment van het maken van de foto kwam Prins Bram de Eerste met zijn adjudanten Mark en Pascal uit. En ik houden door de bel. Dat moet dus allemaal in diezelfde minuut plaatsgevonden hebben. Want ik kreeg natuurlijk de bel van de prins destijds. Die moest zelf naar boven gaan. Of van de ceremoniemeester. Ja. Die moest zelf naar boven gaan omkleden. Ja. Maar vervolgens kreeg ik die bel en dan zei ik op die bühne. Inderdaad. Allemaal in 1 minuut 11. Ja, inderdaad. Dus dat was echt even snel schakelen met de Noergij, met Tig. Ja. Deze. En maar dat is allemaal geluk. Regalia, dus de medaille werd overgedragen. De bel, ik kreeg de stek in de hand. Ik nam mijn plaats in. En op een gegeven moment ging het leeg aan. Dicht kwam het uit. En ik houd die bel. En de zus ook in die foto dat er ook bij mij een flinke ontlading is van de spanning die er waren. Die kwam er nou even allemaal uit. Ja, dat zus prachtig op deze foto. De emotie, de schreef de zaal. En ik vind eigenlijk op de achtergrond, Luster is, zus de twee dans Mariekes. Ik vind dat misschien de reactie van nog wel. Op mond, die denkt, wow, wat gebeurt hier? Was Bram en was hij onze nieuwe. Ja. Briljante foto. Heb je het mooi jaar gevonden? Ik vond het een prachtig jaar. Het was echt waanzinnig. Diezelfde, donderdag even door te gaan. Ik zie hier een prachtig schilderieke. Ja. Was ze als ceremoniemeester Stijs met de beroemde staaf. Klopt. Ze vast is, ik ga nog terug naar een tijd van Bertus Hummel. Op Boerenbroelof. Klopt, ja. Wanneer is ze die gekregen? Ik heb dit schilderie heb ik van het Dreespan gekregen op Aswoensdag. Vandaag meteen Noordervaste Loven. Ja, met hier in Schellen. Ja. Prachtige foto. Was dat wie spannend vond ze ermee te staan? Ik vond het best wel spannend, inderdaad. Want ik stond in het begin stond ik wel meer naar achteren. En toen vroeg Vos Joeksjes de 11e of ik een 3 dubbele vierklappen wil uitbrengen op het Boerenbroelofgezelschap. En dat mocht ik dan doen. En dat was voor een volle merit, voor het stadhuis. Ja, fenomenaal. Ja, echt heel gaaf. Is het dan niet raar om nou weer de medaille af te geven en te zeggen, ik kom weer gewoon druk naar mijn eigen TC?
Nee, dat is niet raar. Nee, ik heb een hele mooie tijd gehad. Ik vond het echt, de beleving, wat ze mij maakt in die 17 dagen tijd, dat is fantastisch. Helemaal voorop. Ja. Ja, de kinderen die ik beschreven. Dat is nog ander prachtig grijbedig. Ik heb hier een klein muziekduurtje. Dat klopt. Venlo Stedje, Jokus, wat zei het erop? Jokus rekent op dich. Wat zijn nog voor welke titel was? Ja, dat was in de coronatijd. Ja. En toen had het eigenlijk de vastelovend een jaar of 2 stilgelegen. En toen hebben we vanuit Jokus allemaal een leuk presentje gekregen. En dat is het muziekduurtje. Dat doet me dus ook denken aan een tijd, waar er geen vastelovend was. Dat vond ik zelf heel erg jammer, maar wat begrijpelijk. En ja, dit muziekduurtje, dat zit ook nog toevallig mijn favoriete vastelovensliedje in. Nou, het heel wies dat iedereen ook stil is op het moment dat ze dat liedje... Vertel welk liedje luisteren wij. Venlo Stedje. En waarom is dat zo belangrijk voor dich? Ja, dat is een heel mooi nummer waarin verteld wordt dat ze in Venlo leven met die vrienden en met die hertendeef. Stedje van lol en plezier. Venlo terug tegen geuzennaam natuurlijk. Dat is gewoon een liedje wat vastelovend oordemt. Uit 1936. Een liedje dat gewoon heel veel mensen van jong en oud gewoon mee kunnen zingen. En dat is ook gewoon de verbinding die de vastelovend eigenlijk ook... dat is het voor dich, verbinden, samen zien. Absoluut, ja, verbinden. Vrienden doen. Ja, absoluut. En dat is ook in het organisatiestukje bij de technische commissie... Zeker, ja. Verbinden, ja. Absoluut. Dat gaat nog jaren door. Wie gewoon jaren door. Want dat is een prachtige commissiemedaille. Wat zie ik toch? Die SUM? Dat is een TC-medaille, technische commissiemedaille. Ja. En dat is een goed kernraad eigenlijk. Een kernraad vanwege de optocht is, zo moest het denk ik zien. Ja, klopt. Jokus Haan. Ja, Jokus Haan erop. Boven. Gemaakt door Geert Verkoeien. Dus echt uit de hand gemaakt. Zwalmdrager. Zwalmdrager. Van Jokus. Ja, klopt. Nog meer prachtige foto's hebben we hier. Oh, dit is een tietje truc. Ja, hoe de stuf gehold nog. Wat zie ik? Hier was ik 12 jaar oud en ben ik jeugdprins van de basisschool Sint-Willibrordus School in Venlo. Met mijn adjudante Ronnie en adjudante Veronique. Dus dat was wel erg kwant. Ja. Toen had ik nog geen beugel in de mond gehad, zei ik. Een te grote prinsenmuts op, maar super kwant natuurlijk. En dat was groep... dat was groep 8. Groep 7 moet ik zeggen. Want de adjudanten kwamen uit groep 8. Oh, is dat waar dat aansprok? Ja. En toen kreeg ik bezoek van destijds de grote Jokersprins. Ja. Wat is dat weer waar? Ja, dat weet ik niet meer. Nee. Moeten we gewoon graven welk jaar het is. Ja. Wat een prachtige herinnering. Ja. Wat mooi is, in dat jaar, ik heb er ook nog een andere foto bij me. Ben ik ook nog hoorheid bij Scouting Baden-Powell geworden. En op deze foto, die is een beetje onduidelijk, want die komt uit een video. Lees ik in de Heilig Hartkerk door mijn proclamatie voor. En dat vind ik wel echt heel bijzonder dat ze gewoon in 1 jaar tijd 2 keer hoog... Meervoudig is. We hadden goed gedacht dat kost. Ja. Zijn nog steeds betrokken bij de scouting? Of nee, dat niet. Nee. Te veel tijd met de Jokers kwijt. Ja. Ik blader even door. Ik zie hier een foto met die broed, zo te zien. Ja, dat klopt. Dat is Monique. Monique en ik. Ja. En het awesome ook allemaal vasteloven doet. Kleur, lachen, gezelligheid. Vind ik echt leuk. Met de kinderen samen. Ja, met de kinderen samen. Vind ik heel belangrijk dat die daar vastelovend ook mee krijgen. Dus we nemen die mee op sluiptouw en op de nek naar de boerenbroerlof kijken. Ja, super belangrijk om die vastelovend mee te geven aan de family. Want dat is bij dich echt zo, de heeft het met de paplepel ingegeven, dat is een cliché. Ja, zeker. Ja. Maar vanaf vroeger uit met papa en mam de stad in. De stad in, mijn vader zat bij een joekspel op Snibbeneurtje en die trokken, en die houden door de dikke trom. En die trokken met een wagen door de optocht hier. En wie als jonge sneuzels zoten dan op de wagen confetti te gooien naar onder. Ja. Dus die jongste optocht is ze nu zelf organiseert. Ja. Administreers. Ja. Dit trok ze toen al vanaf
0? Ja, vanaf, Ja. ik denk 2 jaar. Ja, En de kinderwagen mee. ja. Heeft ze nu dan ook dat gevoel van wat ik toen heb meegemaakt, wil ik ook aan die kinderen van dicht doorgeven? Ja, absoluut. Lagen. Ja, ja, ik vind het heel belangrijk dat de verbondenheid is, het is een merk met de vastelovend. Ja, dat is super belangrijk om Ja. dit door te geven. Ja. Nog een fotootje met, met wat vrienden. Inderdaad. Dat er heel raar op stond. Ik zal Ja. niet helemaal beschrijven wat we zien. Dat vind ik niet netjes voor de luisteraars. En ene ganse vriendengroepen voor Ja, dit. ja, dat Een is ook foto. met de vrienden de vastelovend vieren. Ja, dat is, dat is super. Dat Ja, is het. ik kijk er altijd naar uit. Dat is ook gewoon waar ik dan weer naartoe leef dadelijk als de titel weer is. En ja, dit is Horst weer 11-11. En dan kijken we weer. Sterker nog, op de dag precies. Hey, en dan geeft ze ook weer een klein drupje drinken. Ja, Ik heb dat hier klopt. een Joekes flacon of flesje, wie zeggen we het? Drupjesfles. Drupjesfles. Ja. Oh ja, ja, drupjesfles. ja. Maar wat zit erin? Waar je kon ruiken. Moet je eens kijken. Ja, je zet 20 jaar oude whisky in. 20 jaar. Je weet alleen maar beter. Maar dat loopt al 2 jaar. Want ik heb de vorig jaar niet gebroekt. Het is nu 22 jaar oud. Ja. En, maar ja, die gaat natuurlijk van mond tot mond. Ja, de Dus, ganse wereld rond. Neemt ze altijd mee, zo'n flesje? Ja, dat nemen we altijd mee. Ja, dat zorgt ook voor de verbondenheid, hè? Ja. Dus dat vind ik wel... om lekker in de stemming te komen, vind ik dat wel... ja. En wie ziet verdichte vastelovensdag eruit? Kijk, de maandag liet me gelden, want dan ben je ontzettend met een optocht bezig. Klopt. Maar het zaterdag nog gisteren op de boetezitting. Zeker. We stonden met de kamerui, zoals de foto ook liet Ja. zien, stonden we op de parade. Meestal bij de Picardie. Daar stonden we dan bij het podium. Op zondag lopen we met de blagen de kinderoptocht in Venlo. Op maandag is een grote optocht. Die begeleid ik dan zelf met Jokers TC. En s'avonds gaan we gewoon lekker de stad in met de kamerui weer. En dinsdag trekken we ook mee in de boerenoptocht met de familie. En gaan we naar de Broerlof kijken. Is dat voor dich ook altijd zo'n punt op maandagavond, zeg maar, optocht is geweest, iedereen is aangekomen, het weer, ja, daar kunnen we wel eens een paar voorbeelden van geven dat het weer tegen zoet. Is dan echt een opluchting, prijs uitreiken, ze denkt oké, het is goed. Ja, dan heb ik echt wel dat is Ja. ook wel een online voor mij inderdaad. Als de puntentelling goed is gegaan. Ja, ook nog Waar eens. Jan het dan de uitslag gekregen, die hebben we het gepresenteerd op Jokersbuun. Puntentelling, want zit er echt een jury in die Absoluut, ja zeker. Er is een jury die houdt dat allemaal nog net in de gaten en die jureren op de pakken, of er een dansje gedaan wordt, of er interactie is met het publiek. Hoe het gebreid wordt. Het Ja, die wordt heel professioneel dus gejureerd. alleen een mooie Ja. wagen, dat is fantastisch, maar dat is het hem niet. Dat is, nee, Dat is een totaalpleetje. ja, dat is totaal pleetje. En waar zitten die? Hebben ze zich verdouwd in de Venlose binnenstad? Die lopen door de optocht, maar Ah, ja. die zitten ook op verschillende strategische plekken. Oh ja, redelijk Ja. boven ergens. Bijvoorbeeld, ja, Oké. zeker. Ja. En dus je hebt geen stum in de uitslag van de optocht. Die hebben geen stem. Nee, Oké. dat is jury. Met ook helder te houden. Voor, Ja, ja. En vorig jaar de optocht, ja, de laatste foto hebben we hier. Mhm. Ja, dat is natuurlijk weer een... Liep ze ook mee? Of ja, was ze in ieder geval op de wagen getrokken. Wat zien we hier, Loek? Ja, hier stond ik samen met chef du protocol op de Rooswagen. En, Mark van Soes, afscheid nemend dit jaar. Klopt, inderdaad. En ja, het is een foto, ja, waar we met z'n bij, met alles, waar we dus met z'n tweeën kijken naar de fotograaf. Ja. En ja, super vet. Wat een beleving. Dat was echt een super de beleving. motorstalveur. Ja, Precies op het hukje. ja. Gewoon een prachtig beeld in de aftermovie, om het op het goed Venlos te zeggen, nog Christen Gleuvig in een hampel Confetti in de mond. van de chef of weer waar? Ja, volgens mij, ja, dat was van de chef, ja. Volgens mij stond er op de ozen van als ik het moment kreeg, dan en vervolgens viert Loek gewoon door. Ja, we gaan gewoon door, ja. Ja. Ik heb nog wat laatste grij. We gaan laatste naar de laatste minuten toe. Wat heb ik hier? En ik hoor. Ja, hoor, dat is een pruik. Die zet ik me meestal op met een vastlof. Ik heb van nature niet zo heel veel hoor op de keerbus. Dan Dus wel. dan wel. En dan ben ik ook wat meer undercover. Dus dat vind ik ook altijd wel fijn. Als roepen ze Keaton op de ceremonie. Nee, dat niet. Ah. Maar het is gewoon heerlijk om op te gaan in de ganse toemel. Ja. De kleuren en een beker halder. Zeker, van Alt-Hoerigheid Erik ten Eerste Ja. hebben we die gekregen. En dat zorgt er ook voor dat de pilsjes gans vol bij de kamerui komen. Dus Ja, dat is ook super belangrijk. We sloeten langzaam af. Die rol binnen de TC is waarschijnlijk nog lang niet uitgespeeld. 11 jaar komen er nog eens
11 jaar bij. Ja, er komt er nog 111 jaar bij. Ja. Ambieer ze bijvoorbeeld om ooit baas Jan te weren. Ik gooi hem erin, hè. Huidig baas Jan blijft ook geen joren meer. Dat klopt. Dat zou ik wel leuk vinden. Het moet op het paard komen. Ja. Ik denk ook dat heel veel andere mensen er ook heel erg geschikt voor zien. En die misschien meer technische achtergrond hebben. Maar liggen ze er een andere rol misschien in de toekomst weggelegd. Weer wat de toekomst brengt. We wachten het gewoon rustig af. En tot nu toe heb ik het ontzettend nog meer zin bij Jokers TC. En wellicht stel ik wel mooi om daarmee af te sluiten. Loek Thijssen, dank u wel voor het goede gesprek. Veel succes bij Jokers, op welk front het ook gaat weren. En vooral heel veel succes met de TC, de technische commissie van Jokers. Dank u wel, Bram. Dank je.